Moet je nou wel of niet meer de eieren van je eigen kippen eten? Een hoop Zeeuwen twijfelen daarover. Ga je dan, terwijl je weet dat er PFOS in dit geval in zit, ga je dan toch door met die eieren eten? En verder in het Zeeuwse nieuws. Een nieuwe paal met een verhaal. En een bijzondere ontmoeting in het Goese Sas. Goedenavond. Het advies van het RIVM is helder. Eet geen eieren meer van je hobbykippen. Maar de hoeveelheid PFAS per locatie kan nogal verschillen. En dus wil de collega Veerle van Dijken wel eens weten hoe het zit met de PFAS-waarde in de eieren van haar eigen kippen. Wanneer begon jij je zorgen te maken over de eieren van deze kippen? Nou, eigenlijk mijn broer die heeft ook kippen. En die zei, ja, je moet die eieren niet eten. Dat is echt niet gezond. En toen kwam natuurlijk dat nieuws uit Dordrecht allemaal. En ja, het was gewoon heel veel in het nieuws. En toen dacht ik, ja, als ik dan elke dag zo'n eitje ga eten en dat zorgt echt ervoor dat ik er later slechter vanaf kom, dan moet ik dat niet doen. Ik had zo'n kaart gevonden. Nou, de meest afgelegen plekjes hadden te veel PFAS in de grond of in de kippeneieren. Dus toen dacht ik, ja, dan kan het bij mij ook gewoon foute boel zijn. Dat komt omdat die PFAS-moleculen in heel veel processen en ook eindproducten aangetroffen werden of zijn. En dat maakt dat niet alleen in risicovolle gebieden waar je bijvoorbeeld zo klassiek, als ik het zo mag noemen, een 3M-fabriek tegenkomt, merk je dat dus ook in heel andere verafgelegen gebieden. Mooie gespikkelde eitjes. Netjes. Gewoon. Wat zijn ze dan? Ja. Nou, die heb je dus laten testen. Nou, volgens mij zaten ze totaal precies op de norm. Maar dan binnen zat het net een beetje het ene over het andere daaronder. Er zat te veel PFOS in, volgens de maatstaven. Ja, wat vind je er eigenlijk van zo'n uitslag? Ja, je hoopt natuurlijk eigenlijk dat er gewoon niks in zit. En dat je dan denkt, zie je wel niks aan de hand. En nu zit er toch iets in. Dus dan denk je, ga je dan, terwijl je weet dat er PFOS in dit geval in zit, ga je dan toch door met die eieren eten? Dan zeg ik, als toxicoloog verwacht ik daar echt geen problemen. Dan moet die persoon zich geen zorgen maken. Jij bent hier in Sint-Philipsland naar de supermarkt geweest? Ja, een soort oereieren extra. Ik dacht echt van die scharreleieren met zo vrij mogelijk, hè, zoals mijn eigen kip eigenlijk ook lopen. Ja, dat hebben ze laten testen. En daar kwam uiteindelijk uit dat die helemaal PFAS-vrij waren. Ja. En wijst dat gewoon op het feit dat de grond, de uitloop van die kippen, het grondwater en ook de voeding die kippen hebben gekregen, ja, goed was. Hè? Nu je alles zo op een rijtje hebt, wat ga je dan nu doen? Ja, dat vind ik heel lastig. Ja, want ik weet dat er iets in zit. En ja, wat doet dat? Zoveel mensen worden ziek, voor allerlei redenen wel of niet. En ik weet nu dit, ga ik dan door? Of voor die paar euro haal ik mijn eieren uit de supermarkt. Dus als de mensen zeggen, oei, mijn particuliere eieren, wat is daar nu mee? Dan zou mijn advies zijn, wissel particuliere eitjes af die je hebt. Ja, dan toch ook af en toe eens bij een supermarkt, omdat daar aangetoond is dat die eieren puur gezondheidskundig toch meer gegarandeerd PFAS-vrij zijn. Chemiebedrijf Dow in Terneuzen is aan het afvakkelen. En dat gaat een paar dagen duren. Het afvakkelen is nodig om een van de fabrieken stil te kunnen leggen. Dow heeft besloten die fabriek voorlopig niet meer te gaan gebruiken om zo te kunnen bezuinigen. Door het verbranden van gassen kan er geluidshinder zijn en is er vanaf ver een felle gloed te zien. Saïd Boussambou heeft zijn afscheid bij Oranje aangekondigd. Voor de zaalvoetballer uit Vlissingen is het na 102 interlands mooi geweest. In 2014 maakte hij zijn debuut, waarna hij speelde op een EK, een WK en vele doelpunten maakte in dienst van Oranje. Boussambou laat weten dat hij dankbaar is voor zijn avontuur bij Oranje en dat hij met veel trots terugkijkt op zijn carrière. Omdat hij meer dan 100 interlands speelde, heeft hij van de KNVB de titel bondsridder gekregen. En dan een bijzonder moment vanmorgen op de Oesterdam bij Tolen. Daar is een AED-paal geplaatst. En wel in het bijzijn van de man die dankzij zo'n apparaat een hartinfarct heeft overleefd. Peter Metske heeft zich sterk gemaakt voor de komst van de AED-paal. Zo'n AED kan levens redden van mensen die een hartstilstand krijgen. Metske maakte dat zelf mee, vlak bij de plek waar de paal nu staat. In eerste instantie natuurlijk de eerste hulp die verleend is. Zonder die mensen
was het ook niet gelukt natuurlijk. En vervolgens inderdaad de AED die levensreddend voor mij bezig is geweest. Dat was 6 juli 2023. Wij reden hier over de Hoesterdam. Ik zag Peter fietsen, ik wist niet wie het was. Op een gegeven moment was hij van de radar weg. Hij reed gelijk met ons op. Ik zei tegen mijn collega, we draaien weer terug, want dat gaat niet goed. En ja, daar lag hij. En we zijn gelijk gaan reanimeren. Het is te sterk om te stellen dat hij het zonder AED niet had overleefd, maar die was wel belangrijk. Dat is heel belangrijk. Nee, dat is onmisbaar. Want elke seconde telt. Uiteindelijk heeft het toch geleid tot deze AED. Met de hoop natuurlijk dat hij nooit nodig is. Maar als hij dan nodig is, dat hij gebruikt kan worden. En dat hij levensreddend zijn werk kan doen. Straks in deze uitzending, waarom reden er tijdens de Tweede Wereldoorlog Zeeuwse buschauffeurs rond met een groep NSB'ers en Joden? Maar eerst ander nieuws van vandaag. Houd uw honden aan de lijn. Het is een oproep, maar ook een waarschuwing en een eis van Staatsbosbeheer. Want er zijn weer een heleboel reekalfjes geboren. Elk jaar hebben we wel weer meldingen van doodgebeten reekalfjes. Of reekalfjes die verstoten zijn door de moeder. En ja, dat is doodzonde. Dus hou de honden aan de lijn. De geur van de hond kan al voldoende zijn voor de moeder om het pasgeboren jong te verstoten. Dus mocht je er eentje toevalligerwijs tegenkomen, laat hem vooral met rust. Laat ze liggen. Neem snel een foto, want het is natuurlijk prachtig om te zien, zo'n jong kalfje. En zorg daarna dat je weer heel snel weg bent. Want het kalfje heeft zijn rust nodig en de moeder loopt ergens in de buurt en komt terug. Geniet dus, maar pas ook op. En dat geldt trouwens ook voor de jonge damhertjes die volgende maand geboren worden. En dan een niet-alledaagse ontmoeting in het Goese Sas. Duikers hebben hem de afgelopen dagen al een paar keer gezien, maar hem nu ook vastgelegd op beeld. Een rog. In de Oosterschelde worden de afgelopen jaren steeds meer roggen gezien. En nu hebben ze hun leefgebied dus uitgebreid naar het Goese Sas. Het moet een bijzonder konvooi geweest zijn 85 jaar geleden, aan het begin van de Tweede Wereldoorlog. Zeeuwse buschauffeurs op zwerftocht met als passagiers Duitse Joden en 21 staatsgevaarlijke NSB'ers. De belangrijkste die werden opgepakt waren Henk Veldmeijer. Dat was de commandant van de Mussertgarde. Dat was eigenlijk de Nederlandse SS. Maar nog belangrijker was natuurlijk Meijnerd Ros van Tongeren. Meijnerd Ros van Tongeren gold als de tweede man binnen de NSB. En hij was nota bene Tweede Kamerlid. Dus die 21 gevangenen druppelden hier binnen. En ze werden hier opgewacht door een groep militaire politie onder bevel van kapitein Willem Molenaar. Op 10 mei vielen de Duitsers toen Nederland binnen. En hier in een vrij geïsoleerde positie kreeg Willem Molenaar wel de berichten binnen dat het niet zo goed ging met de Nederlandse strijd. En na enig overleg besloot toen Willem Molenaar dat hij hier weg moest. En op 13 mei in de nacht is hij gaan varen door de Zeeuwse wateren, hier door de Zijpen. En is hij aangekomen in Wilhelminadorp op Zuid-Beveland. Het konvooi reist van daaruit naar Fort Ellewouddsdijk, dat in die dagen ook dienst doet als gevangenis. En een paar dagen later gaat de tocht van Hoedekeskerken naar Terneuzen per boot en door naar een opvangkamp in Sluis, waar op dat moment ook een grote groep Joodse vluchtelingen zit. Dat waren Duitse Joden die gevlucht waren uit Duitsland en onder andere in Sluis werden opgevangen. En ze hoopten natuurlijk vanuit Sluis te kunnen immigreren naar vooral Noord- en Zuid-Amerika. Met de oorlog op de hielen vertrekken ze de volgende dag al richting Frankrijk. De Nederlandse NSB'ers samen met de Duitse Joden. De NSB'ers zaten veel al in vrachtauto's, terwijl de Duitse Joden in gevorderde autobussen vertrokken. En dat betekende ook dat de Zeeuwse buschauffeurs mee moesten. Langs Zeebrugge, langs Oostende, Nieuwpoort tot aan Duinkerken. Naar de hand is ook wel gevraagd aan Molenaar of hij moeite had de kolonne in het gareel te houden. En over de geïnterneerden zei hij toen, ze gedroegen zich als lammeren. Een wonderlijk gezelschap van NSB'ers en Joodse vluchtelingen trekt verder tot aan Béthune in Frankrijk. Daar besluit men de Joodse vluchtelingen achter te laten. En een aantal van hen heeft besloten te voet terug te keren naar Sluis, maar liefst 150 kilometer. Daar werden ze alsnog gevangen genomen en het merendeel van hen heeft de oorlog niet overleefd. In de vroege morgen van 18 mei arriveerde het restant van de Nederlandse konvooi hier in Ambleuteuze aan de Franse kust. Het idee was natuurlijk vanuit hier alsnog te kunnen oversteken naar Engeland. En de Nederlandse marechaussees zijn toen verder getrokken naar het zuiden samen met de Zeeuwse buschauffeurs. Het grootste deel van die groep slaagt erin de oversteek naar Engeland te maken. De inmiddels weer uitgedunde karavaan wordt gedwongen de 44 kilometer naar Calais te lopen.
En daar worden ze ingehaald door de oorlog. Op 25 mei werden de gedetineerden bevrijd. En een dag later capituleerde ook de hele stad. Op 2 juni kwam Ros van Tongeren aan in Den Haag. En nog dezelfde avond werd hij ontvangen door Seyss-Inquart, de nieuwe Duitse leider van Nederland, en Heinrich Himmler, de leider van de Duitse SS. En dat is vandaag precies 85 jaar geleden. Het verhaal komt ook aan bod in de podcastserie Oorlogsmist, waarin collega Martijn van der Werven het duistere oorlogsverleden van zijn overgrootvader onderzoekt. De laatste aflevering is vandaag verschenen en je kunt er alles over vinden op onze site en in je favoriete podcast-app. We hadden vandaag stapelwolken, enkele buien. Vooral in de middag was het droog met ook wat meer zonneschijn. Morgen beginnen we zonnig, maar later komen er dan wat meer wolken. Het wordt rond de 23 graden bij een krachtige zuidwester. In de avond of nacht naar de woensdag en ook woensdag overdag en donderdag is er wat meer kans op buien. Op onze site meer over de terugkeer van de Blokker. In heel Nederland zoekt het bedrijf personeel voor minstens 37 filialen. En naast het filiaal in Hulst dat nooit is dichtgegaan, wordt er nu ook gezocht naar personeel voor 2 filialen in Zeeland. Waar? Nou, daarvoor moet je toch echt even naar onze site of app. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een heel mooie maandagavond.